De stichting BITS is 2 weken geleden opgericht door verontrechtste ouders en dwarfsbelang. Onderwijsorganisatie Primus had de Aronieren weten laten dat ze het Lietse squaaltje in Gwaingariep op 1 augustus van dit jaar sluiten willen. De inwoners van het dorp gaan de dikwijls net bij del. Ze hebben daarom een advocaat in de naam en een brief stuurt aan de raadsleden van Schasterlaan. De argumenten zijn dat de school niet dicht hoeft, omdat er gewoon bekostiging is vanuit het ministerie. Als de scholen dicht zou moeten, zou dat in 2014 zijn. Tot zo lang loopt de bekostiging. We zijn inmiddels gefuseerd. Leerlingenaantal zat in 2009 en 2010 op 23. Daar zijn we nu net wat ondergeschoten. Al met al geen reden om onze school te sluiten nu. Nevens de verontrechtste ouden wordt het geld van het sluisje door onderwijsorganisatie Primus net naar haar tascode. De dwarfsbewoners gaan nu haar hoop vestigen op de rie van Schasterlaan. Die met waasje te zet over de begrutting van Primus. We willen de komende jaren gebruiken die ons wettelijk gewoon gegeven zijn. Om te kijken naar andere samenwerkingsvormen met scholen. Omdat we gewoon hier heel lang nog een school willen houden. Hij staat er nu meer dan 100 jaar en dat laten we ons nu niet afnemen. Mocht het besluit van de rie van de squalen verkeerd uitpakken, dan stappen ze naar de rechter. In het dorp is intussen geld ophellen om de strijd ook financieel terug te zetten.